Het water loopt Walcheren uit. Vanavond was er geen licht in Middelburg. Want door het spuien door de sluizen in Vlissingen was de koelwaterleiding voor de elektrische centrale een paar uur lang in de lucht komen te hangen. Eigenlijk was dit spuien inofficieel. Het geschiedde enkel op verzoek van onze Britse bondgenoten die een wrak in de binnenhaven van Vlissingen moesten lichten en daarvoor een lage waterstand nodig hadden. Maar vannacht om 3 uur begint het spul pas goed. Dan zal de sluiswachter in Veren de sluisdeuren opendraaien en de watermassa's die Walcheren 13 maanden lang bedolven hielden zullen beginnen zich naar buiten te storten in de Schelde, in zee. Om het water snel af te kunnen voeren is er tussen Middelburg en Veren een overlaat gemaakt in de dijk van het kanaal dat dwars door het eiland loopt en dat bij Vlissingen en Veren met sluizen is afgesloten. Samen met de leider van de dienst der droogmaking reed ik er in de vallende avond naartoe. Reeds op 100 meter afstand zagen we een fel witte schuimstreep. We stapten uit en liepen erheen. Het klonk als muziek. Dit bruisende, kruivende, juichende water dat wegliep om niet meer terug te keren. Want ook hier is een gat in een dijk. En het water schuimt erdoor zoals het een jaar lang door de 4 grote gaten in Walcheren zeedijken heeft geschuimd. 4 gaten waarvan er nu nog slechts 1 over is. Het zelfstandige gat bij Fort Rammekens dat echter slechts 2000 hectare bevloeit. Maar door de 3 andere gaten, die bij Vlissingen, Westkapelle en Veren, was het water een jaar lang in en uit gestroomd. In en uit, 4 keer per dag van richting wisselend. Maar eender in geweld en eender in duistere boosaardigheid. Hoeveel nachten hebben we niet bij de stortstroom gestaan die schaterend en bulderend door het gat in de Nollendijk gierde toen de zee er voor de 2e maal doorheen brak op die noodlottige 25e september... toen Walcheren een ogenblik lang voor goed verloren scheen. In en uit ging het door het gat, in en uit, in een zwarte massa halverwege en dan verder in een kolking van spierwit schuim. Dan werd het eb en het water kwam pikzwart aanzwellen uit het hart van het eiland en schuimde in een doodse witte kolking verder naar zee. En het water schudde je heen en weer en je zag alles in wit en zwart. Maar nu is de zee bedwongen. En door de overlaat bij Kleverskerke zal het water in 1 richting door blijven lopen. Steeds wanneer er gespuit kan worden, bij dag en bij nacht. Walcheren zal leeglopen in enige weken tijd. Reeds komen de wegen boven. En de soppige, ziltige grond, smerig, vaal en bruin. De huismuren zijn donker van de mossels. De bomen groen van de algen. En in de huizen stinkt het muf en geur. Maar de aarde komt boven. De aarde waar mettertijd weer gezaaid en geploegd zal worden. En dan zullen de reigers wegwieken uit het eiland. En Walcheren zal weer Walcheren zijn. Proficiat. Opnieuw heeft Nederland de zee verslagen. Verslagen? Voorzichtig. We zijn er nog niet. Want verleden vrijdag, met die vliegende storm, toen scheelde het weer een haar op de Nollendijk, had weer op de knoppen kunnen gaan. Gewerkt moet er worden. Gewerkt allereerst om Rammekens te dichten. Want die 2000 hectare die moeten ook nog droog. En snel. En hoger moeten de dijken komen. Nog veel hoger. En hechter moeten ze worden. En dat duurt nog maanden en maanden. Maanden, luisteraars. Lange wintermaanden. In kou en regen. En de werkdagen worden korter. Zodat de mannen 's avonds in de kantine zitten waar ze spelen nodig hebben. Damspelen en schaakspelen en halma en sjoelbakken en goede boeken. Niet te hoogdravend en te literair, maar nog minder zolderopruiming. Stuiversromans, die hebben we hier al genoeg. En die dam en schaakspelen en sjoelbakken en goede boeken, die moet u, luisteraars, ons zenden. We hebben ze nodig voor 1000 man. Stuur ze maar naar Den Dolaert, dienst droogmaking Walcheren, de Middelburg. Dan zorgt de post en ik wil voor de rest.